Goedemiddag en welkom bij Joert. In Friesland binnen 26 plakken sabot versmargen dat ze gauw skimmakken worden matten. Het gaat om bijgelijks jerdere woskerijen, gosfabrieken of smarge vivers, likos op de Harkema. Het binnen ze neemde humane spoedlocaties die het mogelijk gevaar opleveren voor de volkszoens. Je kunt je band op jatje litten. Absoluut geen rare dingen vinden der plak. Het is denk ik wel, als je zo'n verstaan even broeken, als je green beginnen te verbouwen, dan zit je echt al in de groen, dan wordt er spul, toch de wortels van de green uit de groen waar hellen. Ik denk net dat je dan gauw binnen. Maar dat is puur zo'n verstaan. Het valt de komende 30 jaar ta met de krimp in Friesland. Totdat blikken nu de meest recente cijfers van het CBS. Wol neemt de werkende bevolking in deze provincie af. In totaal zal de Friese bevolking tussen nu en 2040 maar zo'n 17.000 inwoners aannemen. Het percentage hiervan dat ik werkt, dat lijkt wel eens waarom. Maar zo'n 6% in Drogsnee. De Friese gemeenschap zit intussen net stil. Je hoort de nieuwe Club Diplomatiek van Friesland oprichten. Hiermee hoop je instellings en ondernemings het tijd te keren. Vanuit een gedachte van de ondernemers en de kennisinstellings, mbo, hbo, om met een gemeenschappelijke focus te komen op een breed pakket van hoe kun je studenten hier horen, hoe kun je Friesen om uit hier terugkrijgen, hoe kun je bedrijven het aantrekkelijk mogelijk maken om hier te investeren. De zilbernamen werken worden met ambassadeurs die in de Randstad en Europa Friesland promotie. Friesland als één grote gemeente en haast dat de Lapengeersmieten wel mee ljouwert. Het binnen de laatste ideeën in een lange lijst van werindelingsplan. Bestuurskundigen die vinden het zo stadig ontierd worden dat de provincie regie neemt. Het plan voor een nieuwe bestuurlijke indeling van de provincie moet er van onderop komen. Dat is al eerst het idee dat de provincie al jaren verkondigt. En dus hebben lokale politici alle ruimte om haar eigen plannetjes te presenteren. Dat klinkt heel aardig, maar nevens bestuurskundigen van de Thorbecke Academie in Ljouwert is het de heegste tijd dat de provincie in actie komt. Het is een beetje naïef om te denken dat je dat zonder regie over het totale proces van die herinrichting van die bestuurlijke kaart van Friesland zou kunnen doen. De timmerfabriek van de Witte in Botenpost is failliet verklaren. De malaise in de bouw had het bedrijf in de financiële problemen gebracht. Van de Witte jochte hem vooral op houtproducten van nijbouwwenningen en daar werden er volle minder van bouwd. De directeur had zelfs het faillissement onvregen. Alle 20 meiwerkers hebben die inkregen. Orca Morgan wordt oerbracht naar een bistenpark op Tenerife. Dat had staatssecretaris Bleker van Natuurbesletten. Oorlief verlien waard de orca bot verzwakt uit de waterhellen en hij het dolfinarium bracht. Een actiegroep wil dat Morgan veromzet wordt in zee, maar Bleker vindt dat te riskant. De orca verhuist naar een bistenpark op het Spaanse eiland. Zinnepanielen jaren net op zeedieken en ook net in Grijden te staan. Dat vindt Atelier Friesland. Lisboksenstal en industrieterrein die binnen er wel heel geschikt voor. Likozier in Ljouwert. Zinnepanielen op het dak zou hier amper opvallen. En kijken naar de bedrijventerreinen, als we daar dus die zonnepanelen op gaan aanbrengen, schaadt het als het ware het landschap niet. We zijn hier nu bovenop het WTC en dan zijn de daken te zien. Als je gewoon in het landschap staat, ja, dan zie je die daken eigenlijk niet, dus zou je ook de zonnepanelen niet kunnen zien. Ik op het dakken van Stallen zou het prima passen. Atelier Friesland komt uit haarzelfs met dit advies. Deputaire Hans Kons kreeg het van de morgen onweer. Er komt dit hier, zo goed als wist, toch een winterfeest in Ljouwert. 2 weken vlien wat nog bekend maken dat het feest dit hier net trok in koer. Het Ljouwerter ondernemersfonds ging geen geld meer roer voor de kunstdiersbaan onder de orde hou. En daar trok ontstond grut god in de begrutting en wie het feest van de baan. De laatste 2 weken hebben zich nogal wat ondernemers bij ons gemeld die het eigenlijk toch belachelijk vinden dat het winterfestival na 3 eerdere versies niet doorgaat. En die hebben uiteindelijk besloten om toch voor een groot gedeelte van onze begroting garant te gaan staan. De ondernemers hebben zijn dat ze pas betellen hoeven te worden als er winst maken wordt op de iersbaan. De komende weken wil de organisatie nog meer geld bij elkaar helpen. En dan sluiten we al met het waar. Voor eerst wordt het nog geen winter, maar jongen vannacht is er wel kans op mist. De temperatuur die zakt naar een graad of 4 of 5. Monorij schijnt te zinnen, er zit een wat eerste wind die te zwak ontmatig is. En de temperatuur die leidt om de 14 graden in. En ontzag hier het Frieske Nijs in deze joert. Meer Nijs op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een nijjoert. Nog een goede dag verder.